Welkom in het programma Gewest Friesland. Wij laten daarin reportages zien uit het programma Van Gewest tot Gewest. Dat die jet iets altijd houden waren tussen 1964 en 2004 van de nationale televisie. Dus we doeken in het verliezen. En dat doen we bij Johan van der Zee, want die maken de meeste Friese reportages. Die weet ik alles daarvan. Die kent bijvoorbeeld de man waar we nou over hasselen, Louis Leroy. Ja. Wat weer dat voor man? Nou, dat weer een hele bijzondere man. Dat in elk geval. Wij wennen net zo vier van Mildaam af. Wij gaan wel eens even naar de Eco-kathedraal. Een van de dingen die Leroy maken had, zoals je zeggen kennen. In Jereveen had er echt een hele grote tuin maken. Ik had het idee, ik moet daar toch een keer een programma maken. Nou, die kwam daar, hij zei dat kan wel, maar met een oren door. Nou, zei dat ging net, want wij gaan Maria Lorenz Stewart heen. En boven dat mag ik dat opdelen met collega's. Dus ik heek uit een kwartier, maar dat is al een soort. Nou, dat wordt er eerst net en uiteindelijk gaan we dat toch filmen. En voor mij had het het geval gewoon dat ik het letter en gewoon werkbest had. Dit we dan het eerst maar eens even naar zien. Dit is een reportage uit 2000 over de Eco-kathedraal van Louis Leroy. Ik kom er ook al even bij, doen we het met z'n tweeën. Wacht maar even. Zo, hup, zo. 2000 20-tonners brengen materiaal dat de stad niet wil verwerken. Ik heb in mijn eentje 200 miljoen kilo beton weggelegd. Ik ga eindeloos door, omdat natuurlijke processen lopen tot het eind en worden doorgegeven naar volgende generaties. Ik wou u vast zeggen dat het hele geval wat ik hier gebouwd heb in 30 jaar 0 centen gekost heeft. Een eco-kathedraal wil zeggen dat alles wat in die kathedraal gemaakt wordt door mensen verdwijnt en wordt aangegeven aan de natuur. U ziet hier straks een schizofreen landschap. U ziet waar het erop kwam, gigantische berg materiaal waar ik mee bezig ben. En u ziet aan die kant een landschap waar ik 2 jaar me niet geroerd heb. Dus helemaal dichtgegroeid. Alles wat ik gemaakt heb is weg. Torens van 7 meter, alle terrassen, beeldschoon aangelegd, weg. U snapt natuurlijk wel dat architecten daar niet mee willen werken. Want hun schepping moet blijven staan. En ik werk zonder cement. Dus de enige voorwaarde. Ik krijg materiaal en ik bouw heel precies. Want het is niet een werk van zomaar zo. Het gaat millimeter precies. En ik bouw rustig door. En die mensen zeggen, houdt u nou nooit op? Ik zeg, ik begin elke dag overnieuw. Ik weet niks, ik werk en ik kijk. Ik vind het fantastisch. Echt fantastisch. Het Ja, is zeker. precies dezelfde man, maar precies dezelfde manier van praten. Ja. Als je hem een beetje het west zet, dan begint het te prottelen. En doe ik altijd al het idee, maar dat er maar de tekeningen hele belangrijke dingen aanjoeg. En dat vind ik nou nog. Dat er maar zijn beeld van de samenleving echt op sommige zere plakken vingers laat, zeg maar zitten. Daar ligt een berg hele stenen, daar ligt een spul van dat. Alle platen gaan die kant op, alle putten worden gezet, alles wordt uitgezocht en meteen neergelegd waar het hoort. Zo is dat. Met andere woorden, er zit systeem in. Daar wil ik nog wel eens een keer met je over praten. Er zit ordening in. Maar als je praat over een systeem, dat is heel gevaarlijk omdat een systeem uitschakelt. Als het een systeem zou zijn, ben ik alleen degene die het systeem snapt. Als je praat van ordening, kunnen honderden mensen meedoen in een ordeningsproces. Maar een systeem selecteert en sluit buiten wat ze niet gebruiken kunnen. Dus het woord systeem gebruik ik nooit. Dit werk wat ik hier doe gaat door. Er komt een stichting van 10 mensen. Die gaat zich bezighouden met de tijd in volledigheid. En niet de tijd opgedeeld in partjes zoals de politiek het zo leuk doet. We doen dit, we doen dat, we doen het over 4 jaar, we doen het over 3 jaar, enzovoort, enzovoort, enzovoort. En toen heb ik gezegd, onder dat domme systeem moet je de natuurlijke tijd als een soort fundament gaan leggen. En dan knikken alle politici dat het wonderbaarlijk zou kunnen helpen.
Komt u hier nog wel eens? Nou, dit jaar niet. Maar hier werk ik altijd natuurlijk. Ik moet eventjes daar een stuk af hebben. En dan ga ik hier weer beginnen. En dan gaat dat weer overgroeien. En dan van hier weer naar daar. Enzovoort, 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 enzovoort. Het wordt uiteindelijk 100 meter hoog uitgebouwd. Dus alles wat hier ligt verdwijnt allemaal. Nou, ik ga hier aan het werk, jongens, want dit kan niet. Zo. Kijk, ik ben met de muur zover. Ik heb die dikke, net even die dikke. Ja, dat is toch fantastisch. Kijk, en daar past, dat stukje past er net tussen, zie je dat? Ja, moet je nou eens even zien wat een net werk deze man maakt, hè? Dat is echt een ambtenaar, die zit in de raad. Dan moet je nou eens even kijken wat daar gebouwd wordt. Precisiewerk, hè? Dit. Dan wil je toch zeker wel eens eventjes je pet afnemen. Oh, die heb je weer Maar niet dan moet ik moet je eens gewoon even de kijken tegels hier hebben, zo. hè? Daar sta je van te kijken zeker, hè? Deze. Oh, sta je er weer niet van te kijken? Ik sta er niet van te kijken, want u heeft net gezegd dat hij al anderhalf jaar bezig is. Nou, dat is dus heel kort. Dus, Dat is dus ja, dat een is klassieke kort. opleiding, die heeft hij achter zich. Dus die man, als je 2 woorden zegt, snapt hij alles. En die werkt heel... Maar er zijn hele andere mensen die heel anders reageren. Iedereen reageert anders. Hè? Dat is nou één keer zo. En we hebben samen hebben dat hele monument daar gemaakt. En daar komt weer meters bovenop. Nou, enzovoort, enzovoort, enzovoort. Van hem komen de ideeën. Dus ik bijvoorbeeld, hij zegt nou tegen mij, dat had ik ook wel gezien, dit stukje muur moet even, die verbinding moet gemaakt worden. Nou, kijk, dat lukt mij wel vandaag. Maar de grote lijn, dat hij zegt van, dat moet daar komen, hè, die toren. Ik heb meegeholpen, zeg maar, die toren te bouwen. Hè. En als het grondvlak ligt, dan weet ik wel wat er moet gebeuren. Maar de man dus die zegt van, daar moet een toren komen en dan komt er daar een muur en dan komt zus en zo en dan komt daar die verbinding. Dat is natuurlijk wel waar. Er kwam hier een biologe uit Duitsland. Die kwam in het oude gedeelte met een excursie. En die zei tegen mij: meneer Leroy, volgens mij bent u veel te esthetisch bezig. Over het hele land en niet alleen dit ding. Ik zeg, dat klopt. En toen zei ik tegen die biologen: dat klopt, ik ben estheet, ik zet een ding neer en dan geef ik het ding aan de natuur terug. Dat wil zeggen, de natuur pakt het in en mijn esthetiek verdwijnt. Zo, Zo, ja. En nou draaien. en dan moet hij, wacht even hoor. En dan Ja. moet hij, ja, Zo. zo. Hij moet, dit is de onderkant, dus hij moet helemaal draaien. Zo, en dan moet hij die kant op. Ja. Zo. Zo. Dat is op de hoogte, ja. In Duitsland zeggen ze: meneer Leroy, als het zo eenvoudig was als u zegt, hadden wij het in Duitsland al lang gemaakt. Gelijk hebben ze. Dat is typisch Duits, hè? En dan zeg ik, en toch beweer ik steeds dat het absoluut eenvoudig is. Daar komt de auto aan. Daar heb je hem. Komt op bestelling. Heel mooi spul, het allermooiste spul wat er is. Ja, dit heb ik allemaal op tekening besteld. Ja, het is allemaal op tekening besteld. Kom je hier vaker? Ik kom weer geregeld. Ja, Ik ben een half leverancier. ja. Ja. Hoe vind je dit? Dit hè? Nou, ik neem een petje van die man nou. Hoe die man hier altijd in die steen dan brood. Ja. Maar de maar zeg je nog net wat je ervan vindt. Altijd kleren, ik vind wel geweldig. Ja. Die man sleert draait net hier fantastisch. Ja, dat weet ik niet. Nee? Leeft erin, hè? Ja, altijd. Begreep je al? Ja, is uitgerekend. Precies wat we nodig hebben. Klein spul, dat komt allemaal op tekeningen. Ik heb een
bezoek gehad verleden week van Tom de Graaf van D66 met een stel secondanten vanuit Den Haag. Die kwamen ook eventjes op mijn kosten hier wat kijken. En toen heb ik doodgewoon tegen de Graaf gezegd, ik hoop één ding. Dat je Den Haag gaat overtuigen dat de noodzaak komt dat we 1% van het stedelijk oppervlak van alle steden in de wereld, en niet alleen van Mildam of Nederland. Ik heb gezegd, maak 1% van het stedelijk oppervlak vrij in die zin dat er niet gereageerd wordt op de normale planologische procedures. Had u nog meer informatie gewenst, meneer? Waarom doet een mens zoiets? Hè? Wat is het nou weer voor een vraag? Waarom? Omdat ik van oordeel ben dat als er in Nederland 1 miljoen mensen niks lopen te doen en als één bewijst wat een mens in zijn vrije tijd kan doen, dan zouden van die 1 miljoen mensen zeker weer 1% zijn die dit werk ook kan. En als er 1% van 1 miljoen gaat beginnen, dan gaan over 10 jaar zijn er 2% van 1 miljoen. En over 30 jaar zijn er 3% van 1 miljoen. En langzaam leren ze die processen en zo schakel je van de ene cultuur schakel je over naar de andere cultuur. Bout van Rommel en dan met de natuur dat ik nog oerwoekerje. Is dat Ja, een eco-kathedraal? Rommel, dat mag net zeggen van dat is wat stripmakers oorhouden bij het onlezen van strippen. Ja, dat neemt dus rommel. Dat neemt door rommel, maar dat kunnen gewoon tegels wezen. Want als ze kleer binnen, dan wordt dat net weer omhellen. Dan gaat het dus in dit geval naar de eco-kathedraal. Stritsteen, tegels, grote buizen soms. Een heel soort spul wat daar dan komt. Ja, ik begreep je enthousiasme, want je had hier zelfs aan mij bouwd. Doet we dat dienen, wist ik dat ik een jaar later of 2 jaar later mijn pensioen ging. Zo. Ik dacht, ik moet wat in beweging blijven. Dus toen had ik erop afvregen, mag ik hier wel komen te werken? Nou, daar jij ik niks op. En Jallo het naar de uitsturing zei, waar blijf je? Ja. En toen had ik het 10 jaar heb ik daar stenen gesjouwd. 10 jaar? Ja, 10 jaar lang. Ja, Ja. De best een wrak van worden natuurlijk. Ja, zelfs, ja. Ja. Maar die stenen omschouwen. Ja, is, nee, dat is weer werk. Ja. Maar je maakt er wel mooie dingen mee. Tenminste, dat vonden wij. Oké. Ja, dus het resultaat wie never zoiets weer het goed. Ja. Ja. Ik ben heel veel mensen die dat ook vinden. Leroy had zelfs aan Parijs, daar had hij dingen die meestal misleren het een beetje, maar hij had een heel soort ding. Hij is zelfs hoogleraar aan een aantal universiteiten in Duitsland. Maar in mijn boekje staat net, ik mag maar een keer naar de Eco-kathedraal in Mildam. Nee, dat zit net in die boekje, maar als het ook in doen, het is wel mooi. Zeker. Goed, we gaan naar Ljouwert, maar dan in Ljouwert in de Tweede Wereldoorlog. Er ontstiet op een gegeven moment een boekje van dominee Ipe Skaaf. Hij wie haatredacteur van het Fries Dagblad. En hij wil een boekje schrijven over die tijd in de oorlog. Laten we eerst maar eens even naar de reportage zien. Die komt uit 1994, Laarzen op de Lange Pijp. Op 6 oktober 1944 inspecteerde Mussert de gehate landwacht op de Lange Pijp op de Nieuwstad. Hij zei die avond in de grote zaal van de Harmonie: wij weten dat een Amerikaans-bolsjewistische overwinning de ondergang van Europa en van ons allen betekent. Hij is oud-omroepmedewerker, zendingspredikant, hoofdredacteur, televisiedominee en heeft nu een boek over Leeuwarden tijdens de bezetting geschreven. Dominee Ipe Schaaf. Ik had wel mijn leven lang geschreven, maar ik was niet echt journalist op een krant geweest. En toen leerde ik hier op dit christelijke Fries Dagblad dat ze daar verschrikkelijk principieel waren op dit punt. Dat ze zeiden, er staat ergens in die krant een kolom, dat is het commentaar, dat is onze mening. En alle andere dingen in die krant is het nieuws. En het nieuws moet je zo zakelijk en zo objectief mogelijk geven. En toen kwam ik tot de ontdekking dat er over die oorlog altijd vreselijk gekleurd geschreven is. Ja? Of je was goed of je was verkeerd. Ja? Het verzet, toch een beetje een helder verhaal. En nee, ik ontdekte dat dat helemaal niet klopte. Dus ik heb ben toen toch helemaal de toer opgegaan van die journalistiek die ik hier geleerd had. Van, probeer nou de feiten boven water te halen en geef die zonder commentaar.
Het is aan de mondige lezer om uit te maken hoe hij wil denken over die verzetsman of die NSB'er of die SS'er of die man van de voedselvoorziening. Dat was dus in verband omdat hij die ziekenauto's beschikbaar stelde voor het vervoer, voor het verzet. En betaalde dat verzet daar dan ook voor? Nou, daar heb ik heel wat over gehoord. Ik vermoed van wel. Maar kijk, er werd ook verteld dat hij voor iedere rit 400 gulden kreeg. Maar dat betwijfel ik, hoor. 400 gulden. Ik was heel vaak op pad, laat ik het zo zeggen, met het verzet. Met Krijn van der Help. Met, hoe heet ze? Esme van Egen. Ik weet nog best, we hebben een keer wapens opgehaald. Ik ben ergens bij Dokkum weg. Ik vind, we moeten nou eens een keer gewoon doen over die oorlog. Gewoon proberen zakelijk weer te geven. Zo was het en zo is het gebeurd. En ja, dan komen er ook pijnlijke dingen tevoorschijn. Ik bedoel, er zijn 125 Leeuwarders als vrijwillige chauffeur naar Oostfront gegaan. En 75 minstens als vrijwillige strijder. Nou, ik denk dat als je die bij elkaar optelt, dat je dan, als we praten over 1943 en 1944... dat er dan meer Leeuwarders naar Oostfront gegaan zijn dan er fulltime in het verzet zaten. Was het, als je hier zo woonde, in deze buurt, ook zo dat je naar mensen keek van die is goed en die is fout? Ja, tot op zekere hoogte. Kijk, misschien kan ik dat het beste illustreren. September 1944 moest vader ook naar Drenthe te graven. En vader had in zijn jeugd tuberculose gehad, dus ging mijn moeder naar dokter Gebrandi en zei: dokter, kunt u mijn man ook tuberculoos verklaren? Waarop Gebrandi zei: jazeker, op één voorwaarde. Consequent. Dus mijn vader heeft toen verder op dat bovenhuis gezeten, met een pyjamajasje aan en een gewone broek. En iedereen die binnenkwam, dan lag pa in bed. En deze buurman hier, die helemaal geen NSB'er of verkeerd was, bracht elke vrijdag, want die slachtte ook zwart, een biefstuk voor de zieke buurman die zo tuberculoos was. Maar wij durfden die man niet te vertellen dat het een verhaal was. Dat was nodig. Je leefde toch in een samenleving waarbij je een heleboel mensen niet vertrouwde. En niet wist, is dat nou een verrader of is het dat niet, of wat dan ook. En toen werd ik opgebeld, zoals dat zo vaak gebeurd is bij het maken van dit boek, door een man die zei: ik heb een dagboek. Nou, ik zei: stuur maar. En dat bleek in zoverre in mijn ogen een interessant verhaal te wezen, dat het een gewoon verhaal was. De man was wel uiteindelijk in het verzet beland en zo, maar de man was op een goed moment ook bang. Zulke dingen. Tegen 9 uur een hoop lawaai op de straat. De Duitsers lijken in aantocht. Door het raampje in de gang zie ik vrouwen op straat, die allemaal dezelfde kant op kijken. Dus van die kant zullen ze wel komen. Nu wordt het tijd om te verdwijnen. Vader kruipt alvast onder de vloer. Hier moet het ergens geweest zijn, hè? Hier is het geweest. Hier, deze plaats hier, daar was het luik. Van hieruit kroop ik dus onder de vloer door naar helemaal achter een muurtje wat nu dat er niet meer is, maar waar de keuken dus oorspronkelijk was. Hè? Ik hoest zacht nog even uit. Houd de hoestdrank klaar en pak mijn zakdoek. Van Herenwaarden deelt dropjes uit en dan liggen we klaar. We horen een man op laarzen binnenkomen. Moeder loopt met hem mee. Ze vertelt achteraf dat het een jonge man was die er moe en koud uitzag. Hij gaat zich warmen bij de kachel en vraagt bijna niets. Moeder vraagt of hij honger heeft, maar dat verstaat hij niet. Dan wijst ze op de mond en hij knikt. Moeder geeft hem een stuk koek en praat wat met hem. Ze is doodkalm, terwijl er 7 man in huis verstopt zijn. Die bezetting voor die Joden, dan voelde je langzaam er toch een soort
sfeer groeien van een zekere angst. En van, wij worden apart gezet. Op een goed moment mochten ze alleen nog maar na 3 en 's middags winkelen. Nou, dan de winkeliers hier, mijn vader ook, die maakten dan afspraken met ze. Wat moet ik voor je bewaren? Wanneer jij om 3 uur komt. Er mocht niet meer getelefoneerd worden. Ze mochten nergens meer naartoe. En dan komt de ster. Moeten ze allemaal een ster dragen. Die ze zelf mogen betalen en met een textielpunt erbij op mogen halen. Nou, en dan begint langzaam maar zeker het vertrek. Een heel aantal Joden uit deze buurt zijn vertrokken. Gewoon zelf door de Speelmanstraat lopend naar de beurs. Met hun bagage op de rug om zich te melden. En, ze werden niet opgehaald door Duitsers. Ze werden niet opgehaald door SS'ers of RD'ers. Maar de zaak werd afgehandeld met oproepen van de burgemeester van Leeuwarden. En de gemeentepolitie die handelde dat verder af. En dat ging vriendelijk en aardig. En ook een beetje van, ja, we vinden dit eigenlijk niet zo fijn. Hier in dit kleine huisje, hier aan de rechterkant, daar woonde Barend Cohen. Dat was een van de weinigen uit de buurt. Die ging onderduiken. Hij is aan de achterkant van dat huis door een steeg gevlucht toen de Duitsers aanbelden en heeft de oorlog overleefd. Is hij teruggekomen? Hij heeft ondergedoken gezeten in het Utrechtse ergens. En toen ik hem vroeg, want hij woont nu in Amsterdam, Barend, waarom woon je nou in Amsterdam? Waarom ben je niet teruggekomen naar Leeuwarden? Toen zei Barend, Ipe, mijn oude stad bestaat niet meer. De Schul is er niet meer. De put is mijn put niet meer. Ik zou in Leeuwarden te veel moeten huilen. En daarom woon ik maar in Amsterdam. Deze Tweede Wereldoorlog is ten principale geen andere oorlog geweest dan elke andere oorlog. Dan zul je zeggen, ja, wacht even, er is 1 grote uitzondering. En dat is de wijze waarop men met de Joden de zaak afgehandeld heeft. Dat ben ik eens. Maar voor de rest was het toch ergens een gewone oorlog. Alleen, er was 1 punt, denk ik, waar die oorlog opvalt. En waar, denk ik, ook de jongere generatie nog steeds naar zit te kijken. Vroeg of laat moest iedereen kiezen. En dat betekende niet dat je in het verzet ging, maar wel dat je moest kiezen. Nou ga ik verder. Gehoorzaam mee met de dingen die Duitsers willen, of ik doe het niet. Prachtig, Ipe Skaaf, die is al journalist, die is al haatredacteur van het Fries Dagblad en zei, ik leer nou mijn feiten om te gaan. Dus hij had eerst is haatredacteur en later pas dat het werkzaam was. Ja, als haatredacteur had hij dat ook geleerd. Misschien wel van Hendrik Algra, maar er zit nog wel wat tussen Hendrik Algra en hem. Maar hij had ook bij het ICON werken, had in Kameroen. En er zijn wel mensen die zeggen dat hij modelsteen had voor dominee Gremdaad. Want hij had ook thuissluitingen bij de NCFV-dien. En hij had een beetje een domineestoon. Dat merk je dat echt in. Hij wie ik dominee. Dat had Gremdaad gezegd. Nou ja, het was in elk geval een mooi boekje van Ipe Skaaf, waarin we de Tweede Wereldoorlog, waarom ze kennen, doen in Leeuwarden. Dat wie een reportage van 1994 uit van gewest tot gewest. Die zullen we takkenbieken weer in het programma Gewest Friesland. Dat is er dan weer. Onton, dag.